deze ronde hoeft uit te lopen. Ook Lewis Hamilton zal nog wel aanvallen. De start van de Japaner is bizar spannend in Vlaanderen Alonso. Zet weer de snelste raceronde neer. 16-4-7-1. 18e heeft hij nog op Vettel. Maar meer is het om de rechts langs zijn jassen. Wat is dit vet? 3 man.